Welkom bij Boost, de podcast waarin jij leert hoe je een gezonde relatie met je eigen lijf ontwikkelt. Zo voel jij je eindelijk weer beter in je vel en kan je alles uit het leven halen. Ik ben Céline, ik ben diëtiste. En ik ben Gudrun, psycholoog en personal trainer. En dit is de Boost Podcast. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Boost Podcast. Vandaag gaan we het over een redelijk belangrijk thema hebben, namelijk over calorieën tellen. En je hoort ons waarschijnlijk al komen waarom dat niet zo'n heel goed idee is. Céline, ja, waarom is dat geen goed idee? Wel, in deze podcast gaan we 5 verschillende redenen uitleggen waarom het geen goed idee is. En we gaan er gewoon, denk ik, meteen invliegen. De eerste belangrijke reden waarom dat calorieën geen goed idee is om te tellen, is omdat je behoefte elke dag anders is. Ja. Denk maar aan bijvoorbeeld, als je maandstonden hebt, ligt je behoeftestandaard iets hoger dan dat je maandstonden niet hebt. Als je gaat sporten, dat zult jij heel hard herkennen. Als je gaat sporten, heb je veel meer honger en gaat je veel meer calorieën op eten of binnenkrijgen. Ja, en zelfs schattingen, want mensen dragen dan een sporthorloge en die zegt, je hebt zoveel verbrand. Maar zelfs dat is een schatting, hè. Want afhankelijk van hoeveel spiermassa jij exact hebt, gaat dat toch nog altijd verschillend zijn. Dus dat is gewoon ook hoeveel dat je slaapt, hoeveel stress dat je hebt. Er zijn zoveel dingen waar je geen vat op hebt, die je behoeften bepalen, waardoor dan een app die schat, jij bent zo groot en jij weegt zoveel, dus je moet zoveel eten, dat gewoon ook meestal totaal niet juist is. In eerste instantie, want je hebt dan zo heel veel, en dat is online wel een heel groot ding, er zijn heel veel mensen dat doen, hè. En het concept klinkt super aanlokkelijk, vind ik. Ik heb het lang ook gedaan. Ik denk heel veel mensen die luisteren hebben het lang ook gedaan. Maar het klinkt simpel. Als je minder eet dan dat je verbruikt, dan gaan afvallen. Easy. Zo klinkt het. Maar het probleem is dat probeert iets dat super complex is, namelijk hoeveel dat je verbrandt op een dag, te vatten met zo wat dat jij telt op je weegschaal. Maar mensen beseffen niet dat ten eerste gewoon al niet klopt, denk ik. Los van alle andere negatieve effecten dat het heeft, maar ten tweede is het gewoon vaak ook zo abstract en niet juist, dat het gewoon ook klopt. Ja, plus wanneer dat je in dat actief energietekort gaat, en dus wanneer dat je bijvoorbeeld maar 1200 calorieën op een dag binnenkrijgt, dat is heel vaak hetgeen wat wordt aangeraden in afslankcentra of bij diëten, is maximum 1200 calorieën. Dat is te weinig voor de gemiddelde vrouw. Veel te weinig voor de gemiddelde vrouw. En wat je lichaam daarmee gaat doen, is in die actieve hongersnood treden. En ik geef altijd daar nu het voorbeeld bij wat er in Oekraïne is aan het gebeuren. Daar hebben mensen effectief op dit moment nu te weinig eten. Dus die hun lichamen die zijn allemaal nu in die spaarstand aan het gaan. Die hun metabolisme is aan het vertragen. Die zijn extra gefocust op eten vinden. En eigenlijk in die situatie zijn wij daar dankbaar voor. Dat ons lichaam ons in staat stelt om te overleven en er alles aan doet om u in leven te houden. En het lichaam is slim, hè? Ja, voilà. En hetgeen wat je eet, om dan ook extra op te slagen in een vetreserve, daar zouden wij, als wij nu in een oorlog zouden zitten, heel dankbaar voor zijn. Maar vanuit de westerse cultuur zitten wij niet in een hongersnood of hebben we daar geen probleem mee. En hebben we eerder een overaanbod aan voedsel. Maar vanaf dat we effectief die maximum aan 1200 of 1500, wat nog veel te weinig is voor heel veel vrouwen, gaan ons lichaam heel veel processen in gang stellen op dat je net vaak op lange termijn gaat aankomen. Maar in het begin heb je vaak het gevoel dat het werkt, hè? Omdat je heel snel afvalt. Ja, dat is zoals met elk dieet natuurlijk. Maar dan denk ik dat voor heel veel mensen herkenbaar is. In het begin, je hebt een bepaald aantal calorieën dat je mocht eten. In het begin gaat dat snel naar beneden en dan ineens stopt dat. En dan, als je dan terug normaal begint te eten, zoals ervoor, of zoals zelfs niet eens normaal, zelfs gewoon een beetje meer, dan zie je dat het er ook wel even snel terug bij komt. Dus je lichaam past zich letterlijk aan wat dat je het maar geeft van voeding. Waardoor dat het steeds minder en minder en minder en minder gaat nodig hebben. En ja, kun je eten is ook gewoon fijn. En uiteindelijk wil je dat ook gewoon niet, dat je lichaam zich daaraan aanpast. Ja, klopt. Ja, want dat zien we bij diëters wel heel vaak. Diëters die komen veel sneller in gewicht aan. Vanaf dat ze een paar dagen minder voedsel hebben gegeten, gaan die veel sneller bijkomen dan dat een niet-diëter dat heeft. Omdat ondertussen die stofwisseling is zo vertraagd, die energieverbruik ligt zo laag.
dat die gewoon weinig calorieën verbruiken in je rust. Met als gevolg dat je veel minder mocht eten. Want ik heb, ik heb effectief al klanten gehad die dan voor personal training komen en die zeggen van, ja, en ik val mij niet af, maar zo ook wel echt eeuwige diëters. En dat ik dan echt vraag, maar wat eet jij dan op een dag? En soms is dat dan zo weinig dat ik denk, hoezo kun jij daarvan leven, maar die effectief ook letterlijk niks afvielen. En ook niet slank waren of zo. Mm-hmm. Maar ook niet afvielen, maar die metabolisme van altijd zo weinig te eten was gewoon helemaal naar de haaien. En dan merk je door te sporten, door meer te beginnen eten, uiteindelijk, dat is wat jij met intuïtief eten doet, dat er inderdaad wel terug wat bij komt, maar nadien werkt je lichaam wel terug gewoon. Ja, en we mogen ons daar ook niet blind staren op dat gewicht, want in ruil voor dat je misschien een klein beetje gewicht aankomt, zeker in een eerste fase zien we dat vaak, metabolisme moet herstellen, kunt je terug genieten van eten en heb je terug contact met vrienden en kunt je op restaurant gaan zonder te stressen. Dus dat zijn ook mooie neveneffecten van kom afmaken met dat calorieën tellen in dit geval. Ja, en ik denk los van het feit dat het gewoon ten eerste meestal al niet klopt van wat dat je denkt dat je nodig hebt en wat je effectief nodig hebt, omdat dat zo verschillend is per dag. In mijn ogen, ik heb orthorexia gehad, ik heb extreem obsessief calorieën geteld. Calorieën tellen bevordert ook echt obsessief gedrag. Ja, dat is gewoon zo. Ik weet nog, en dat is eigenlijk echt een beetje absurd, maar ik heb ooit coaching gevolgd online bij een redelijk bekend online coachingprogramma. En op een bepaald moment heb ik, dat was dus mijn calorieën tellen, en je kreeg dan zo een balkje dat zo aangaf of het... Het was groen als je binnen de 10 calorieën onder of net boven wat je mocht eten waar. 10, hè? Dat is echt getikt. Maar oké. En het was rood als je erover zat. Of eronder ook natuurlijk. Maar dus je moest echt exact eten wat die app je gaf. En dan volgde je een workoutplan. En na een bepaalde tijd, ik was dat gewoon aan het testen, heb ik zelf bewust vanuit mijn eetstoornis verleden gezegd van ik ga hiermee stoppen, want ik voel... Ik voel dat mijn hoofd weer helemaal gek maakt. Uiteraard was ik te laat met dat te zeggen, want het was al echt een verloren zaak. Maar ik weet dat mijn coach op dat moment tegen mij zei, dat was super raar, die zei tegen mij, ik wou dat ik dat ook kon, want ik heb al 10 jaar niet meer iets gegeten zonder het af te wegen. En ik was echt zo, wow. Dat is dan een coach die echt zo... zegt van, ja, ik zou willen dat ik het ook nog zou kunnen, maar die ik niet meer op restaurant kon gaan zonder zo alles te beginnen uitrekenen en van alles en nog wat. En toen besefte ik van, dit is eigenlijk niet oké. Maar ja, dat had bij mij echt een bal al aan het rollen gebracht, waardoor eens dat je begint te tellen, is het zo moeilijk om dat daarmee te stoppen. Je onthoudt dat. Ik weet nog altijd, denk ik, hoeveel calorieën er in een grote magnum zitten. Ja. Ik kan dat nog altijd opzommen. Het begint minder en minder te worden, maar ik heb jammer genoeg een goed geheugen. In dit geval niet zo handig. Maar dat is zo moeilijk om mee te stoppen, want het staat echt in de winkel gewoon op alles op. En in plaats van dat je bezig bent met, is het lekker, zit je in je hoofd, ja, dit heb ik vanmorgen gegeten en zoveel en zoveel en zoveel. En je bent eigenlijk totaal meer bezig met, heb ik genoeg? Heb ik te veel gegeten? Vond ik het lekker, überhaupt? En dat bevordert, dat merk ik heel hard, dat bevordert echt super hard dat obsessief gedrag, omdat mensen zijn prestatiegericht. En je wilt presteren. En presteren in het geval van calorieën tellen is zo dicht mogelijk bij het nummerke vinden, allez, het nummerke komen dat je uiteindelijk mocht van jezelf. Ja, ja. En wat ik ook wel denk is dat je 1200 calorieën, dan zit je echt ook zo te werken op maximum zoveel boterhammen, alleen maar mager beleg. Maar wat we ook daarin dan al vergeten is, je mentale genot. Want ja, inderdaad, daar zeg je niet meer mee. Je mocht alleen maar boterhammen met... ik weet, ik heb in een afslankcentra gewerkt als jobstudent. Back in the day. Ja, dat was 2015. Was dat dus ondertussen al wel lang genoeg geleden. En daar werden dan effectief mensen op zo'n dieet gezet. En dat was dan 's morgens maximum zoveel boterhammen met kipfilet, kalkoenfilet, hummus, maar maximum zoveel vet. Dus dat was echt zo het magerste van het magerste beleg. En ik weet in mijn persoonlijke dieetverleden dat ik dat dan zo probeerde, zo een boterham met kipfilet te eten. Maar ik kreeg dat niet binnen.
En dan keek ik op mijn lijst van, wat mag ik hier nog allemaal? Maar dan lustte ik dat allemaal niet en vond dat allemaal eigenlijk helemaal niet zo lekker. Met als gevolg dat ik mijn lunch wel eindigde met een pak chocolade, allez, of een reep chocolade, een pak chips of eender wat. Omdat ik snakte zondag naar iets om af te sluiten, omdat ik het totaal niet lekker vond. En... ja, en zelfs, want jij hebt het altijd over afvallen, maar bij mij was het effectief zo. Ik mocht wel van die coach, ik wou bijkomen in spieren. Ja. Ik mocht 2250 calorieën eten, wat veel is. Maar dan nog werd ik daar extreem obsessief in. Of dat dan nu 1200 of 2200 was, dan nog woog ik alles tot op de gram af. En was ik daar de godganse dag mee bezig. En flipte ik zelf, oh nee, dat is niet genoeg. En dan gaan mijn spieren zichzelf beginnen afbreken. En dan, ik was totaal niet meer bezig met, heb ik nu effectief honger of niet. Maar omdat de fitnessindustrie het zo normaal vindt van... ja, maar dat is om spieren op te bouwen, dat is daarvoor. Dat was niet alleen calorieën tellen, dat was ook nog eens je macro's tellen. Dus je vetten, eiwitten en je moest minstens zoveel eiwitten en minstens zoveel koolhydraten. Mm-hmm. Dus zo, dat was ook nog eens erbij. Dus het was niet enkel calorieën tellen. Maar dat was zo vermoeiend. Ja, en dat is ook de tweede reden dat we hebben opgesomd van... oké, waarom is calorieën tellen geen idee? Omdat je heel veel energie kwijt bent. En tijd. En tijd, maar beeld u in, hè, hoeveel... uur op een dag ben je kwijt met je eten afwegen, in een app steken, uittellen, je erover zorgen maken, heb ik nog niet te veel, te weinig. Absurd. Maar die mensen verschieten er dan vaak van ja, ik ben s'avonds zo moe. Mm-hmm. Natuurlijk, als jij in je hoofd constant zo hard bezig bent met wel eten, niet eten, zoveel, zo weinig, dat is heel vermoeiend. Je leefwereld verkleint letterlijk tot wat er op die weegschaal staat. En dan niet eens de weegschaal waar mensen zelf op gaan staan, maar de weegschaal van uw eten. Van uw eten. Ja. Dus je bent daar zoveel mee bezig, dat je zo precies... ik werd daar echt bijna een beetje wereldvreemd van. En het erge is dat op Instagram, in die fitnesscommunity, dat er heel de tijd werd gedaan alsof dat de normaalste zaak van de wereld was. En het is pas op het moment dat ik zo besefte van... what the fuck eigenlijk, het is kerstmis. En ik ben zo aan het nadenken over hoeveel kip... is dan ongeveer zoveel gram en dit en dat. Er was één collega van mij die in de fitness werkte, die speciaal zijn eigen kip naar het kerstfeest van zijn schoonfamilie meenam, omdat hij niet van zijn eetschema wou afwijken. Je wordt daar echt gewoon zo in meegezogen dat dat normaal is. En ik denk, bij mij was het dan in een fitnesscultuur van spieren opbouwen. Bij veel mensen is dat gewoon rond afvallen. Maar dan wordt daar ook onder vriendinnen over gepraat, alsof dat zo de normaalste zaak van de wereld is, dat je zo... ah ja, maar ik mag maar dit, want dat is 100 calorieën. Of ik mag maar dat, want... oh nee, dat is te veel. Zo'n tussendoortje van... oeh, nee, niet meer dan 100 calorieën. En dan denk ik... oké, ik snap het concept, maar als je fucking 10 kilometer hebt gelopen en je hebt honger, dan moet je gewoon meer eten. In plaats van zo... ja, maar nee, het is de regel dat je maar dit of dat mocht eten. Ja. Dus dat is zo... ja, ik besefte ineens van hoe raar is het. Mijn bomma, die is 97 geworden. Die is gezond 97 geworden. En die heeft nog nooit in haar leven een calorie geteld. En toch wordt er in onze maatschappij gedaan alsof dat de enige manier is om gezond te zijn, soms bijna. Ja, inderdaad. En dat je jezelf ook echt schuldig voelt als je dan te veel of te weinig calorieën binnen hebt. Ik had daar nooit niet zo de energie voor om calorieën te tellen, want dat... kost... ik wel, ze. My fitness pal, amai. Ja, wel, het kost heel veel energie. En ik was zo in mijn hoofd erop mee bezig, maar eerder zo oppervlakkig restricties, niet aan zich calorieën tellen. Maar het is heel verslavend, denk ik. Als je ziet dat dat werkt op de weegschaal en als je ervan afvalt, wat ook wel vaak, zeker in het begin, het geval is, je bent zo euforisch van, amai... dat lukt hier, dit is echt de oplossing. Mm-hmm. En dan is het ook heel moeilijk om ook wel de nadelen daarvan in te zien. Mm-hmm. Want dat vind ik inderdaad, je zegt daarvan, je leefwereld vernauwt echt. We denken vaak, afvallen gaan me gelukkig maken. Maar als jij daardoor alleen nog maar bezig bent met calorieën of eender wat systeem dat je gebruikt, je leefwereld verkleint net. Je kunt vaak veel minder mooie momenten beleven. Ja, omdat je bent er gewoon niet bij. Ja. Want als ik kijk naar de moment waarop dat ik heel, heel hard calorieën aan het tellen was, als ik op restaurant ging, het eerste half uur van op restaurant zijn, was ik aan het analyseren wat er in mijn bord lag. En proberen in mijn hoofd een schatting te maken van wat ik aan het eten was. Dus ik was met mijn hoofd totaal niet bij, hey, we zijn hier iets leuk aan het doen met vriendinnen. Mm-hmm.
Ik was gewoon aan het tellen. Zelfs als ik uitging, was ik aan het tellen van, oké, ik mag zoveel glazen wijn, want ik heb daar straks dan minder gegeten. Terwijl dat absurd is, hè, want dat slecht echt nergens op. Maar toen vond ik dat precies normaal. Dat is echt zot. Ja, en de derde reden dat we hadden opgesomd van, oké, waarom is het nog geen goed idee om calorieën te tellen, is dat het niet zegt over hoe voedzaam dat je eet. Nee. Nee, ik had ooit iemand, en je hebt iemand op Instagram, ik weet de naam niet, maar het is iemand en die er super shredded uitziet, maar die alleen junkfood eet. Dus dat is zoiets met junkfood fit, weet ik veel. Dus die eet echt bijna alleen maar zo Ben & Jerry's en Milka en weet ik veel wat, maar wel binnen een bepaald aantal calorieën. Dus die ziet er wel fit uit. Die eet gewoon één keer per dag, maar één keer per dag dan echt... Niet gezond. Brol. Ja. En toch wordt die heeft superveel volgers. Ik weet echt de naam niet, maar echt belachelijk veel volgers. En dat is zo in de fitnesswereld zo'n ding van... Als het maar in je macro's past of in je dingen, ja... Dan eet het dan maar. Of dat daar nu keiveel chemische rotzooi of zo in zit. Waardoor dat mensen vaak denken dat het geen dieet is. Want ze mogen alles eten. Maar zolang dat er een totale restrictie op zit. Past. Ja. Want iemand zei mij dat pas nog van... Ja, puntentel is toch geen dieet? Want je mocht alles eten zolang dat je binnen je punten blijft. Nee, het is een dieet, want er zit een restrictie op wat je mocht eten. Ah ja, want als ik dan een pizza at s'avonds... Een pizza is bijvoorbeeld dan zo... Dat, keiveel koolhydraten en bijna geen eiwitten, dan moest ik de rest van de dag keiveel eiwitten erin zitten proppen en minder zitten eten, omdat die pizza erin moest passen. En dan heb je de fitnesswereld, ja, maar je mocht wel pizza eten. En dan ben ik zo, ja, maar je moet wel de hele dag ervoor zitten incalculeren dat je die pizza gaat eten. Zo. En dat is zo een beetje genormaliseerd, maar er zijn echt veel mensen waarvan ik denk van, je ziet er misschien fit uit, maar eigenlijk eet je helemaal niet zo. Nee. Allee, al die dingen, dat is zo van die protein cookies en al die dingen, dat is nuttig voor mensen die heel intensief sporten. Maar als je voedingspatroon bijna alleen maar bestaat uit van die chemisch bewerkte eiwitpoeiers en eiwitcookies en eiwitpasta en eiwitditten en eiwitdatten, dan denk ik ook van, ja, sorry, maar dat kan toch ook niet zo gezond zijn? Nee, je kunt er dun of fit uitzien, maar dat wil niet zeggen dat je daar ook effectief bent. En met 1200 calorieën, sorry, maar je kunt ook 1200 calorieën binnenkrijgen aan frieten en cornflakes en broodjes en de minder voedzame voedingsmiddelen. Dat is zoals van die koekjes diëten. Ja, koekjes dieet, dat is effectief een dieet, ja, hè. Dat je enkel zo koekjes mocht eten. Ik had dat een keer gepost op Instagram, omdat iemand het mij doorstuurde. En dat koekjes dieet heeft mij dan effectief... Heeft mij dan effectief gestuurd dat ik dat niet meer mocht doen, omdat ik slechte reclame maakte. Maar dan denk ik ook, ja, je pakt mensen maar daar... Maar je hebt niks voedzaam, hè? Nee. Maar niks. Ja, natuurlijk valt je af als je maar 10 koekjes per dag eet. Maar je lijf gaat niet blij zijn, ze. Want je kunt inderdaad, ik heb ooit iemand gehad en die zei van, ja, ik mag dan volgens de berekening 1200 calorieën per dag eten. Ja, een leeuw is ongeveer zoveel calorieën. En als ik dan zo 10 leeuws eet op een dag, dan ga ik afvallen. Oh, ik heb zo... En dan is echt zo, ja, in theorie wel, maar denk je dat je lijf daar blij mee gaat zijn? Ik denk het niet. Nee, inderdaad. Ongeveer 10 jaar geleden was ik met vriendinnen op een weekend. Dat is echt al heel lang geleden. En... een vriendin was daar op dieet en ik herinner me dat nog zo goed, dat ze zei, ik eet gewoon elke dag frieten, maar ik val wel af. Maar dus die at niet heel veel meer dan die frieten. En dan klopt het inderdaad dat je minder calorieën binnenkrijgt dan dat je verbruikt. Ja, met als gevolg dat je gaat vermageren met elke dag frieten eten. Ja, maar je gaat wel een paar tekorten in je lichaam opbouwen aan voedingsstoffen dat je ook nodig hebt. Ja, en echt fit kun je je niet voelen, denk ik. En dat is ook een ding, hè. Echt fit gaat je je niet voelen. Misschien met die... Het kan zijn van wel, hè. Ik ben de laatste om daarover te oordelen, maar ik kan me inbeelden, 1200 calorieën, voor de gemiddelde vrouw is dat veel te weinig. Als je dat niet mocht eten als je honger hebt, of als je echt voelt van, oei, ik ben hier flauw en je mocht niet eten, ja, dan is het ook gewoon wel niet gezond. Nee. Dus gezondheid en calorieën hebben eigenlijk gewoon niks met elkaar te maken. En dat vind ik zo jammer, dat vaak eten gereduceerd wordt door zo, tot zo'n cijfertjes. Terwijl op zich, ja, een avocado en een koek kunnen evenveel calorieën zijn. Maar het doet wel iets heel anders met je lichaam als je een avocado eet, dan als je een koek eet. Ja. Wat je niet wilt zeggen dat je geen koek moet eten, hè. I love cookies. Het is vandaag mooi weer. I love ice cream. En dat is niet het meest voedzame. Maar daarnaast...
ja, je kunt inderdaad naar de crèmerie gaan en denken van, oh, dat is zoveel calorieën, chill. Maar dat betekent nog niet dat je daardoor de hele dag ijsjes moet gaan eten en niks voedzaam meer moet eten. Nee. En vanuit dat aspect is het vooral draai om van, hoe kan ik voor mijn lichaam zorgen op het gebied van voeding, in plaats van, ja, ik mag maximum zoveel calorieën eten. Dat brengt ons meteen met het volgende. Calorieën tellen trekt u letterlijk los van uw intuïtie. Ja. Want je vertrouwt eigenlijk volledig op cijfers. Ja. En totaal niet meer op je gevoel. Nee. Niks. Nee. Want het kan zijn dat je moet stoppen met eten omdat je zoveel calorieën hebt bereikt, maar dat je nog honger hebt, bijvoorbeeld. Ja. En wat dan? Dan gaat je misschien in bed kruipen, maar keiveel honger hebben en niet kunnen slapen, wat niet goed is. Of gaat jij gaan sporten, maar mocht je niet meer eten, omdat je je maximaal aantal calorieën al hebt verbruikt. Dus het zorgt ervoor dat je helemaal loskoppelt van de signalen van je lijf, waardoor dat je dat misschien een tijd lang wel kunt volhouden, maar op den duur wel gaan merken dat je veel meer eetbuien hebt, veel meer denkt aan eten. Ja. Echt een beetje ook die verstoorde relatie met eten gaan ontwikkelen. Want ik snap ergens zo wel een klein beetje, bijvoorbeeld, wij weten allebei ongeveer wat dat gezond is, wat dat niet gezond is. Wat dat veel calorieën bevat, wat dat weinig calorieën bevat. Omdat we daarmee bezig zijn, denk ik. Maar er zijn inderdaad ook wel mensen die er geen flauw idee van hebben wat dat ze effectief eten. En in dat geval kan ik soms snappen dat iemand iets kan bijleren als je zegt van, ja, maar daar zit eigenlijk wel meer in dan dat je denkt. Ja. Maar dat betekent daarom nog niet dat je dat altijd moet gaan tellen. Ja. Dan is dat gewoon een kwestie van bewust maken van, ja, maar het is niet omdat er ergens op staat, low fat of ditte, dat daarom ook gezond is of weinig calorieën bevat. En dat is een bewustzijn van voeding dat iedereen, denk ik, wel nodig heeft op een of andere manier. Zeker. Maar dat moet altijd gecombineerd worden met je intuïtie. Ja. En dat is het probleem bij calorieën tellen. Je maakt mensen bewust van, zoveel zit erin. En je leert mensen alleen nog maar daarop te vertrouwen, los van je intuïtie. Maar als je dat combineert met gewoon bewustzijn van, ik weet wat dat goed is voor mijn lichaam en ik weet ook waar dat ik gewoon zin in heb. Als je dat combineert met leren luisteren naar wanneer heb ik honger en wanneer heb ik genoeg, dan ben je eigenlijk wel goed bezig. Ja, klopt. Klopt, inderdaad. Maar tellen is gewoon, ja, in mijn ogen, I've been there, I've done it, a long time, nooit een goed idee, vind ik. Ik was pas gaan uit eten ook met iemand. En dat was wel mijn hele groep. En daar zei iemand, ik ga geen dessert pakken, want ik zie net in mijn app dat ik mijn aantal calorieën heb bereikt. En we zaten daar dus allemaal te smullen van moyeux en ijs. En die zat er effectief naar ons te kijken. Zo met van die puppyogen zo. Oh, ik heb er ook zin in. En die mocht dat dan niet van haar dieet, omdat ze er dan aan zat. En dat zijn wel de momenten waarin ik dan zie hoe diet culture... Ja. Want die ene moyeux, dat gaat u nooit niet dik maken. Het is... Uw totale eetpatroon, dat is belangrijk. Maar het is nooit niet één voedingsmiddel dat gaat maken of dat je goed bezig bent of slecht bezig bent. Of dat je gezond gaat worden of ongezond gaat worden. En het klopt inderdaad dat wanneer we meer calorieën gaan opnemen op lange termijn dan dat we verbruiken, dan gaan we inderdaad in gewicht aankomen. Dat is logisch. Dat is ook heel logisch. Hè? Dus als je dat bijvoorbeeld... is ook geen onzin of zo. Hè? Nee, dat klopt ook. Als je bijvoorbeeld een bureaujob hebt... En je eet super grote hoeveelheden. Je overeet jezelf altijd. En je tussendoortjes zijn altijd koekjes of snoep. En je drinkt daarnaast nog veel frisdrank. Dan is een logisch gevolg gewichtstoename. Dat is inderdaad logisch. Maar... En dat is niet op een gezonde manier gewichtstoename. Dus het kan daar nodig zijn, inderdaad, om dat soort mensen te helpen bijstaan in een gezonde levensstijl. En het inderdaad combineren met... Luister naar je intuïtie, combineer met intuïtief eten, maar een bepaalde bewustwording is wel belangrijk. Want elke dag 10 glazen frisdrank drinken, nee, dat is inderdaad niet gezond voor je bloedsuiker. Dat gaat je ook niet meer energie geven. En ik dacht vroeger ook altijd van dat bijna... Ik heb zelfs een tijd, denk ik, gedacht dat echt nodig was om te weten wat ik nodig had. Dus dat ik dacht echt van, als ik dat niet uitreken, dan weet ik niet wat mijn lichaam nodig heeft, want... Ik was het dus aan het doen om bij te komen, niet om af te vallen. Dus dat kan inderdaad ook. Ja. Maar nu besef ik van... Ja, maar als mijn lichaam honger... Allee, als ik honger heb, dan kan ik dat ook gewoon voelen. Dan kan ik ook gewoon meer eten. Want voor de laatste tijd, ik heb net een zaak geopend. Dat is voor mij heel hard wennen. Ik heb heel veel moeite met genoeg te eten op dit moment. Omdat een normale mens mijn kantoorjob verbrandt inderdaad niet zoveel. Maar ik moet, als je het zou uitrekenen, bijna 3000 calorieën per dag eten. Maar
dat is niet zo evident. Maar ik heb het nog geen dag uitgerekend, geen dag erop gelet, maar ik voel gewoon, Gudrun, je moet meer eten. Omdat ik gewoon luister en voel aan mijn lichaam van, ik heb meer nodig, maar het is even wennen om het, mm-hmm. om het te vinden, hoe dat ik het kan doen. Maar dan heb ik zoiets van, vroeger had ik vertrouwd op een app, nu heb ik echt zoiets van, ik voel dat mijn lichaam meer nodig heeft. En ik denk dat iedereen dat kan leren aanvoelen. Mm-hmm. Misschien ook dat je lichaam minder nodig heeft. Als je je altijd suf en uitgeblust voelt, kan dat misschien ook zijn omdat je gewoon je lichaam de hele godganse tijd aan het verteren is en je geen energie nodig hebt, over hebt voor andere dingen. Ja. Maar iedereen kan dat leren aanvoelen, maar het is echt wel veel makkelijker soms om op een appje te vertrouwen dat u zegt van, het is goed, meisje. Ja, allee. Dan kun je de verantwoordelijkheid gewoon ook afschuiven, hè. Dat is heel gemakkelijk, hè. Ja, het is niet mijn fout. Het is de fout van de app. Mm. En ja, maar die app zegt dat ik zoveel mag eten. En als ik dat doe, dan gaat het werken. En als het dan niet werkt, dan is het de fout van de app. Mm-hmm. Dus dat is... Ik had pas een interview, echt een verschrikkelijk interview. Heb je dat eigenlijk al verteld tegen u? Nee. Met een, ik ga geen krant of zo noemen, maar mijn journaliste, die had gezegd dat ze mijn boek had gelezen, maar het eigenlijk helemaal niet had gelezen. Ze had op het einde van haar interview ook zo gezegd, ben uw boek afgesloten met de gedachte, jij het wel gemakkelijk praten. Dus ik dacht zo, ja, echt heel onrespectvol. Ik wou echt dat interview eigenlijk beëindigen. En zij zei ook van, het is toch aangenamer om gewoon een schema te krijgen. Dus zij was ook zo van het idee, ja, maar als je gewoon een schema moet volgen, dat is toch veel gemakkelijker dan dat je naar je eigen lichaam moet luisteren. En dan zeg ik, ja, dat klopt, dat komt er... Voor even. Ja, en daarom dat daar... Dat je dan beu bent. Voilà. Want inderdaad, ze zei dan ook van... van het weekend moet ik naar de pannen. Mag ik naar de pannen, naar vrienden. Die hebben een zwembad. Maar ik ga niet gaan, want dan moet ik in bikini of in badpak. Waarmee ik al direct voelde van... die zit nog heel hard in onzekerheid en in diet culture. Maar soms is het wel heel moeilijk... Je kunt dan, ik kan dan twee dingen doen. Oftewel, die gaan overtuigen van het idee van diëten werken niet. Of ik kan ook gewoon haar in haar idee laten van... Als jij het zo wilt doen, mag het ook zo voor mij. Ik ben niet degene die altijd mensen moet gaan overtuigen. Maar dat vond ik wel opvallend. Dat er nog altijd heel veel mensen zijn die zeggen... Ja, maar nee, geef mij gewoon een bladje. En ik zal dat wel volgen. Maar dat is ook zo, want uiteindelijk... Het is gemakkelijk om... de verantwoordelijkheid in iemand anders zijn handen te leggen. Exact. Over je eigen lijf. Want dat doet je op die moment. Mm-hmm. Maar het leert je letterlijk niks over hoe dat je het zelf moet doen nadat die andere persoon... Want die andere persoon gaat niet elke week voor de rest van je leven je schema bezorgen. Hè? Dus ofwel gaat jij misschien de rest van je leven hetzelfde dingen volgen, maar ik denk niet dat iemand daar blij van gaat worden. Ofwel moet je op een of andere manier leren hoe dat je op jezelf kunt vertrouwen en je eigen verantwoordelijkheid kunt nemen. Maar dat doen mensen niet zo graag. En dat is ook gewoon veel moeilijker dan een schema volgen. Ik geef dat toe vroeger. Ik heb ook zo van die bikini body Kayla Itzins dingen. Dat was ook met zo'n schema. Heb ik ook gevolgd. En dat is makkelijk. Maar dat leert u op lange termijn eigenlijk niks. Nee. Want dan is je schema gedaan. En dan staat je daar en weet je eigenlijk nog altijd niet zo goed van... Ja, maar wat heeft mijn lichaam nu echt nodig? En dan zijn er heel veel mensen die bijna niet durven afwijken voor jarenlang van wat die in dat schema hebben geleerd. Uit angst voor gewicht toename. Ja. Ja. Dat zijn heel veel mensen dat ook zeggen. Hè. Ja, maar eerst afvallen en dan ga ik intuïtief eten. Dat is echt de meest voorkomende zin van mensen die twijfelen van ja, maar dieet werkt niet, maar ik ga eerst echt nog één keer... calorieën tellen of eender wat en dan ga ik dat doen. Maar dat komt er nooit van omdat je heel bang bent voor dat proces van terugluisteren naar die signalen van je lichaam en omgaan met dieetgedachten. Eigenlijk gebruik ik de term intuïtief eten niet meer zo graag, omdat ik merk dat heel veel mensen daar gewoon verkeerde gedachten bij hebben. Mm-hmm. En het zorgt ervoor dat mensen het terugkerend zijn over intuïtief eten, van nee, dat is niks voor mij, puur op de naam. Terwijl als je dat zou noemen bewust eten, dan zijn veel mensen zo, oh, wat is dat? Oh, maar interessant. En als je dat uitlegt, vinden veel mensen het interessant, maar als je zo zegt intuïtief eten, dan zo, nee, dat is niks voor mij. Dus dat klinkt voor heel veel mensen nog een te ver van hun bedshow of zo, omdat dat, ja, het klinkt maar als... Het is ook, als je normaal een dieet gaat volgen, je gaat naar een diëtiste, die zegt u dit en dit moet je eten, je gaat buiten en je doet dat. Terwijl intuïtief eten, ja...
je moet er wel meer moeite in steken. Hè? Maar heel veel. Dus. Heel veel moeite. Het is een en stuk er komt moeilijker, heel veel angst bij kijken van ja, maar eens dat je er bent, ben je er wel voor de rest van je leven bij gebaat. Ja, ik heb nog nooit meegemaakt dat iemand die volledig intuïtief eet en ook het deeltje lichaamsacceptatie en zo onder de knie heeft, dat die terug gaat naar diëten. Nog nooit. Maar dat kost wel tijd. Minstens 6 maanden. Ja. Veel. Wat eigenlijk nog meevalt, hè, want je moet denken, als je 30 jaar aan het eten bent, dan valt 6 maanden nog wel mee, vind ik. Ik vind het ook 6 maanden tot een jaar, dat valt dan toch nog mee. Ja. Nu, ik ben even van onze structuur kwijt. Dus ik ga maar even terug bijpakken, want we hebben al gezegd, behoefte is voor iedereen anders. Ja. Dus op basis daarvan, die calorieën... En varieert ook voor elke persoon nog eens van dag tot dag. Ja, inderdaad. Maandstonden, menopauze, seizoen, noem maar op. Hormonen, allee, er zijn heel veel verschillende redenen. De tweede is dat we veel energie kwijt zijn aan het tellen. Dus dat het ervoor zorgt dat het je leefwereld vernauwt, waardoor je vaak wel heel mooie momenten in je leven gaat missen. En dat het ook nooit exact juist is. Nee. Ook wel een belangrijke. Dat het niet zegt hoe voedzaam dat iets is. Nee. Want een avocado en olijfolie bijvoorbeeld en noten, 3 voorbeelden, zijn keigezonde voedingsmiddelen. Gezonde vetten, maar... Super lang schrik van gehad, hè, ik, hè, door calorieën te tellen. Ah ja, voilà. Ja, zie, exact. Mm-hmm. Hè? Dus voedingsmiddelen die hoog zijn in calorieën, maar die mensen heel vaak gaan vermijden, omdat ze... ervoor zorgen dat je snel aan je caloriebehoefte zit. Ja, bevordert ongezond eetgedrag. Ik denk dat we dat allemaal wel begrijpen. Dat je er heel hard mee bezig bent en een soort van heel versoorde relatie met eten door kunt gaan ontwikkelen. En als laatste, ik denk dat we met die ook gaan afronden, is dat het heel erg schuldgevoelens in de hand werkt. Als je er een keer over zit. En je gaat op restaurant om te genieten met je gezin, met je familie en je zit over je calorieën, dat je direct denkt... Oh nee, en nu met je dat op de weegschaal, je gaat de volgende dag op die weegschaal staan. Ja, tuurlijk, als je een pasta hebt gegeten of een burger of frieten, dan ben je altijd de volgende dag aangekomen, puur in vocht, nooit in vet. Maar dan schiet je in paniek en dan voelt je schuldig. Als je zo'n pot Ben & Jerry's hebt opgegeten en dan naar die calorieën kijkt, terwijl je daar keihard van genoten hebt, en dan ineens denkt van, fuck, dit is eigenlijk niet oké. Maar dat is wel oké, want uiteindelijk je lichaam... komt altijd wel op zijn pootjes terecht. En ik denk dat dat zo'n beetje een bazaal vertrouwen is dat mensen moeten creëren van... Je lichaam weet eigenlijk echt wel wat het best is voor u. Absoluut. En uw MyFitnessPal-app of wat het ook mag zijn, weet eigenlijk helemaal niks over je lijf. Ik had vandaag nog iemand die mij stuurde... Céline, ik eet altijd de porties van verpakkingen. Kent je zo, op ontbijtgranen staat zo, 1 portie is 30 gram. Dat is gram. Echt de grootste bullshit. Mega grote bullshit, exact. 30 gram, dat is toch geen portie? Nee, dat is geen... Maar ik weet ook niet waarom dat eigenlijk op verpakkingen staat. Dat is gewoon om... Ik denk dat dat arbitrair gekozen is om het calorieën op een bepaald aantal te krijgen. Ah ja, want per 100 gram zat het er... Normaal standaard op, maar dan nog eens per portie. Ja, per portie. Die portie is godverdomme voor iedereen anders. Daar kun je geen kom mee vullen, hè? Nee, 30 gram, dat is met een lontand. is daarmee gevuld, bedoel. Dus ook dat is geen goed idee als je... je kunt dan misschien geen calorieën tellen of niet afwegen, maar als je wel heel hard bezig bent met die portie van een verpakking te lezen, ook dat is niet het slimste plan om te doen. Nee, inderdaad. Voilà. Nu hoop ik dat we mensen hebben overtuigd om te stoppen met calorieën tellen. Smet die MyFitnessPal in de vuilbak. Ja, en die app mijn punten tellen ook. Beste beslissing van mijn leven. Dat is geen grap, dat is echt zo. Nu, als je na deze aflevering zoiets hebt van... Oeh, klinkt wel interessant wat jullie te zeggen hebben. En je bent misschien een nieuwe luisteraar of een oude luisteraar. Dan hebben wij de Boost-app, waarin wij mensen helpen... Met zichzelf graag te leren zien, maar ook meer te sporten. Voedzaam te eten. Voedzaam te eten, gezonde producten te kiezen. Ik neem daar voedingsvideo's voor op, waarin dat je educatie krijgt rond voeding. Ontbijt, lunch, avondeten. Goedero neemt video's op voor een mindset-thema. Hoe dat je omgaat met kritiek, perfectionisme. Ja. Noem maar op. Dus als je na deze aflevering iets hebt van... Amai, zeg, Goedero en Céline, hetgeen wat jullie zegt... Het is een schot in de roos. Download die app. Je kunt hem volledig gratis uitproberen. Hij is echt de moeite waard. En we krijgen elke dag nog berichtjes hoe dankbaar dat mensen zijn voor onze app. Dus wij hopen jou er ook keihard mee te helpen. Zeker en vast. En dan hopen we dat jullie van deze aflevering genoten hebben. En dat we jullie de volgende keer terug mogen verwelkomen in onze Boost podcast. Doei! Ciao!